Waarom binnen jullie hier? Vreundij van Omroep Friesland. Ik ben oprechte vreun. Ja, van de radio. Ik had maar één radio ervoor en dat is Omroep Friesland. Na 6 uur en helaas nu is het 's 14 te laat. Dit is het nieuws van Sneuwen 22 september. Nou, wij willen even de kennis nemen van de situatie. Wij zijn al lid van de Vreun, zonder de verhuizing hierheen. Dus wij komen wel eens op vergaderingen en zo, dus we zijn wel een beetje behichten. Nou, hartstikke Misschien kunnen we nog iets hoger moeten houden. Oh, het heen? Ja. Show je mooie blinkende tanden. De reportages ben van tevoren door Guus maken, door de redactie van Check. Die bedenken ik al in je maankoor. Wat valt nou op als jouw zakenbouw binnenstappen? Dat het grut is, dat je van alles en nog wat hebben en allerlei verschillende ruimtes. En ja, het is leuk om het een keer in het echt te zien. Het is voor mij een kostje meidje. Een soort van bouwpakket. Er zit een boekje bij mijn plaatsjes, maar hij zei nee, die hoef ik net. Een kostje van Ikea, Ikea, Ikea. Een kostje van Ikea. Nice via televisie en radio is toch snel nice, actueel nice. Dus dat vind ik altijd wel een mooi medium.